staatsloterijwinnaar ziet je leven er heel anders uit. Maar voordat zover is, kan je er natuurlijk al wel op verheugen. In deze Voorpret Vibes vroegen we: wat zou jij doen als je circuit Zandvoort een dag tot je beschikking had? Ieder wie weet wordt jouw idee werkelijkheid in Voorpret Vibes. Nick en Alexander waren de gelukkigen. Nick, waarom deed je mee en wie heb je meegenomen? Ik heb meegenomen mijn goede vriend Alexander. We zijn al jaren vrienden. Er heerst alleen al wel een aantal jaren vete over wie nou precies het snelste is. De jonge garde of onze vaders. Wij natuurlijk. En wie gaat er winnen? Ja, wie denk je dat er gaat winnen? Siri, open de deur. Ja, bij dit soort auto's doe je de deur naar boven open, hè? Ah, bent vanzelf hoor. Zit u goed, meneer? Nou, volgens mij wel. 3, 2, 1, go! En ze zijn weg. Met de jonge garde op pole position. Hoor die motoren eens grommen, zeg. En daar komen de vaders. Heet op de hielen. Die zetten de aanval in. Nick, ga je lekker? Wel een beetje blijven opletten, hè? Ah, daar gaat pa aan de binnenkant. En ja hoor, daar gaat de volgende. Beetje onderstuur zien we daar. En daar is Alexander. Die pakt weer de leiding. En dat is Robert Doornbos met de geruite vlag. Maar wie heeft er nou de snelste tijd neergezet? De veteranen of de jonge honden? De strijd hier is beslist op het circuit van Zandvoort. Het was heel spannend, maar er is maar één winnaar natuurlijk. En die gaan naar huis met deze beker. Nick en Alexander, daar staan ze. Ah, kijk, de champagne shower. Mogelijk gemaakt door Staatsloterij. En Nick, hoe voelde het om even als Staatsloterijwinnaar te leven? Fantastische dag gehad, dus hartelijk dank. Graag gedaan. Cheers. Wil jij nou ook even voelen hoe het is om Staatsloterijwinnaar te zijn? Hou dan onze socials in de gaten. En de 10e kan het gebeuren.